Bens afnemen. En hier wordt ook een tent gedroogd. Camping Bella Austria. Een aantal ze erop gooien. Denk je erop. Een groot matje nog. Nou, dit is de klim van vandaag, de Sulkpas. Ruim 1700 meter. Nu nog in de wolken. Zo, dit is de Sukkelpas. Sukkel vooruit 5 km per uur. De allerlaagste versnelling. 10% helling. Het is niet al te druk. Je rijdt met een grote boog om mij heen. Nu dat gaat niet zoveel harder gelukkig. Fietsen met een lichtfiets in de bergen gaat bergop wat langzamer. Begin was het nog even wennen. Moest ik de juiste balans zien te vinden. Het lijkt erop dat ik het hier wel heb gevonden. Steile stukken tot 14%. Nu even een stukje vlak, relatief vlak. En dan de laatste 4 weer moordend steil. We zijn nu op de picknickplaats van de heilige Augustinus. Hier is water, een bankje, wc. We hebben net de eerste helft van de klim gehad naar de Sulkpas. Er zaten wat steile stukken tussen. Hier is een kaartje, ik zal het even laten zien. We kwamen vanaf Baierdorf, vlak bij de camping. En dit stuk was vrij steil. Gemiddeld 10% denk ik. Af en toe een vlak stukje en dan hier ook weer het dorp uit. 14%. Dit was redelijk vlak. En dan zitten we hier Augustinerkreuz 1162. Volgen we even het dal en dan begint hier het zware stuk. Gemiddeld 10% tot de Sulkpas, 1788 meter.
Schulkpasstrasse. Het is vrij druk met veel motoren, vakantieverkeer en een smalle weg. We hebben de haarspeelbochten gehad. En we zitten hier bij de ene laatste, dus een uitzichtspunt. En dan is het een lang rechtstuk naar boven. Het laatste stukje 14% denk ik. Gewoon veel te zwaar, te steil en er rijden zoveel auto's en motoren. Het hele wegdek kan gebruiken om te slingeren. Dan ga ik maar lopen. Het gaat net zo hard het lopen. En wat makkelijker. Ik sta aan de linkerkant van de weg. Schulkpas, hoogtepunt van de vakantie, bijna 1800 meter hoog, stevig pasje. Het laatste stuk was het zwaarst. Het laatste stuk 15% continu, echt Oostenrijkse weg. Moet hier nog een selfie maken. Mooi weer. Selfie. Tequila.
Er zijn te veel auto's, hè? Heel te druk. Wat een drukte hier. We zijn nu bezig met de afdaling van de Zeugelpas. Daar ligt de Dagsteingebergte. Het is waarschijnlijk voor morgen. Ook interessant. We fietsen nu op de Salzkammergut Radweg.